Martijn Braber van D66 wil ons ook iets vertellen over de financiën van de gemeente Enschede. Martijn, vertel. Ja, nou, het zijn zware tijden geweest natuurlijk. En geld is natuurlijk altijd een probleem in de gemeente. Hè? Er is altijd te weinig en dat betekent dat je altijd moeilijke keuzes moet maken over waar je het wel en waar je het niet inzet. Alleen ons standpunt erin, en misschien is het eigenlijk meer een houding dan een standpunt, is dat je in ieder geval moet zorgen dat je niet de rekening doorschuift naar de volgende gemeenteraad. Of niet de rekening doorschuift naar volgende generaties. Je moet het gewoon doen met het geld wat je op dat moment hebt. En helaas hebben we te veel voorbeelden uit het verleden. Waar het gaat over ontwikkeling van bedrijventerreinen. Waar het gaat over bijvoorbeeld het muziekkwartier, de ijsbaan, zwembaden in Enschede. Waar allerlei projecten, wat wij dan noemen, dichtgerekend zijn. Veel rooskleuriger uitgerekend zijn dan achteraf blijkt te kunnen. En dat betekent dat je dan achteraf altijd maar weer jaarlijks de rekening krijgt om dat te compenseren. En ik vind dat we dat niet moeten doen. En dat je dus gewoon moet werken met de portemonnee die je hebt en die rekening niet door mag schuiven. En daar maken wij ons heel hard voor in de gemeenteraad. Maar nou, dat is ook voor de kijker wel eens interessant. We zijn ook nadeelgemeente, zeggen ze dan. Hè? Ja. Wat betekent dat? Vertel eens. Nou, dat betekent dat een heel groot deel van het geld wat de gemeente heeft of uitgeeft, bijna 3/4, komt direct vanuit het Rijk. Dus dat betekent dat het komt niet via belasting hier in Enschede, maar dat krijgen we direct als één grote pot vanuit het Rijk. En het Rijk gebruikt daar allemaal verdeelmodellen voor. Dus die zegt, die gemeente krijgt zoveel, die gemeente krijgt zoveel. En als je wat meer mensen met wat meer armoede in je gemeente hebt of met wat meer zorg, dan krijg je wat extra. En als je een wat rijkere gemeente bent, krijg je soms wat minder. Maar er is veel te zeggen over hoe die verdeelmodellen werken en of dat nou wel zo eerlijk is. En zeker voor een stad als Enschede, aan de grens, veel laag opgeleide mensen, veel sociale huurwoningen. Ja, wij komen in die verdeelmodellen er gewoon eigenlijk niet goed genoeg uit. En dat betekent dat wij zelf moeten bijpassen vanuit de gemeentebegroting en daardoor dus minder kunnen investeren in de stad. Ja. Bedankt.